This one. En die trok, je ligt heerlijk, jongen. En die kop, hè? Ja, zo. Zie mooi. Zie maar wat je... Vandaag. Nou, kom ik hier toe, Audi. Ja, die kan. Kijk, hij maakt een tool waarin hij mee uitkomt. Zal het nou één keer in naar R5? En hij is nog een. Hij is er afgevat, hij gaat hem ontspannen daar. Ja. Hij man kookt maar, hij kan dan gereed. Hij is in daar ook zijn vuurwapens weg. Hij heeft de vuurwapens voeren. Zullen we dan die gang en groot gang op wat zij gang? Hij is de driver dat nou daar uitkomt. Die Anno is klaargeschiet. Hij is klaar. Hij leert dat binnen en hij overleden hem ons nog. Pak hij ons. Wat hij ooit getikt nou? Maar hij is zijn policeman. Ah nee, hij is geen policeman. Dat is